Politie en strandwacht beleven rustige zomer, maar daar hebben ze hard voor moeten werken. We hebben continu nachtbewaking, bijna op elke dag in de avonduren, nachturen hebben we rondlopen. Ja, en dat werkt ook gewoon goed samen met de politie en met de gemeentes. Proberen dat goed in kaart te brengen. En verder in deze Zeeland nu. Opmerkelijke toename van aantal spoedgevallen. En boek over legendarische keeper Frans de Munk. Goedenavond. Zware mishandelingen op Schouwen-Duiveland en feestende jongeren op de stranden na sluitingstijd. Het waren excessen in een verder relatief rustige zomer in Zeeland. De relatieve rust bood politie en strandwachten de gelegenheid om een beetje op adem te komen na drukke coronatijden. Het was een bijzondere zomer natuurlijk. Hè. Vorig jaar was het heel rustig. Het kwam door COVID. Maar je zag al een aantal dingen die weer op gang kwamen. Maar vanuit ons als politie zeggen we dat het redelijk overzichtelijk is geweest de zomertijd. Datzelfde beeld schetsen ook de strandposten. Een echt rustige zomer. Met eigenlijk geen echte pieken erin. Dus een vrij afgevlakte zomer. We hebben wel wat inzetten gehad met EHBO en kleine dingetjes. We hebben wat mensen gewoon uit voorzorg wel uit het water gehaald. Of dat we ergens net op tijd zijn. Maar echt incidenten hebben we dit jaar niet meegemaakt, gelukkig. Vorig jaar zorgden jongeren, met name in Dishoek, voor extra overlast op de stranden, doordat ze niet naar festivals of de discotheek konden. Ook deze zomer wisten ze het strand te vinden op de spaarzame mooie dagen, maar ging het beter. Soms zien we wel dat het 's ochtends wat meer afval geeft of 's avonds toch wel wat overlast. We hebben continu nachtbewaking, bijna op elke dag in de avonduren, nachturen hebben we rondlopen. Ja, en dat werkt ook gewoon goed samen met de politie en met de gemeentes. Proberen dat goed in kaart te brengen en op de juiste momenten daarop in te spelen om echt overlast te voorkomen. En dat werkt vrij goed. Ja, wat wij merkten, dat was normaal, dan waren de discotheken zeg maar, tot 3, 4 uur open. Ja, nu gingen ze om 12 uur dicht. Dus de jongeren waren dan nog niet klaar hè, en die wilden dan wat te doen hebben. Maar ja, die gingen toch naar buiten toe. Die kwamen in het publiek domein, terwijl er eigenlijk niet veel te beleven was. Dus daar moesten we echt op inspelen met wat meer toezicht. Mensen gaan zich vervelen en dan gebeuren er ook wel eens dingen. Hè? Wat meer vernielingen en wat meer baldadigheid. Dus daar hebben we wel van tevoren echt op ingespeeld. Een dieptepunt deze zomer waren de zware mishandelingen van jongeren op Schouwen-Duiveland. Nou, kijk, als je naar het aantal geweldsincidenten kijkt, dan is dat in vergelijking met voorgaande jaren niet toegenomen. Wat we wel zagen, was dat er een aantal geweldsincidenten waren waar we ook echt wel naar keken van dat is echt behoorlijk geweld. Daar hebben we ook fors op ingezet. En dat heeft er ook toe geleid dat we een kleine 10 aanhoudingen hebben gedaan. En daarna was het ook rustig. En wat wel jammer is, dat je ziet dat een vrij kleine groep mensen het verziekt voor een hele grote groep van jonge mensen die leuke dingen doen en op vakantie komen om het met elkaar te vieren. Ondanks een rustige zomer voor de strandwachten hebben ze zich niet verveeld. 2 lifeguard trajecten van de zomer kunnen draaien en een hele grote inhaalslag met EHBO kunnen maken. Dus gelukkig, iets slechter weer heeft toch een positieve kant dat we toch een stuk beter zijn geworden. Maar als Ben Kemper moet kiezen tussen een rustige zomer of overvolle stranden, dan is de keuze snel gemaakt. Ja, dan gaan we toch gewoon lekker voor de drukke, volle stranden. En dat je blije kinderen van het strand af ziet gaan. Dat zijn eigenlijk toch wel de mooiste dagen. Het aantal spoedgevallen in het ADRZ in Goes is deze zomer flink toegenomen. Er waren in de afgelopen maanden zo'n 20 tot 30% meer spoedpatiënten. En dat gaat dan vooral om botbreuken. De oorzaak zou volgens het ziekenhuis kunnen liggen aan meer vakanties in eigen land, of het feit dat de mensen er weer meer op uittrekken. Het is natuurlijk zo dat bijvoorbeeld de verkoop van e-bikes, dat heeft een grote vlucht genomen. Dus dat zijn, om het zo te zeggen, hoofdleveranciers van ongevallen. Daardoor lukt het niet om de corona-achterstanden in te lopen, zoals operaties die door corona moesten worden uitgesteld. Door de druk op de spoedketen is het zo dat we, terwijl we juist wilden opschalen om meer operaties te kunnen doen, dat we 2 weken geleden toch weer hebben moeten zeggen, we moeten weer een tandje afschalen. En dat is eigenlijk iets waar we ongelooflijk van balen, om het zo maar te zeggen. Het andere ziekenhuis, Zorgzaam in Terneuzen, ziet geen toename van spoedgevallen. De 90-jarige fietser uit Hoofdplaat, die gisteren gewond raakte tijdens een botsing bij IJsendijke, is in het ziekenhuis overleden aan zijn verwondingen. De man botste rond 4 uur op de kruising van de Willemsweg met de Oranjestraat bij IJsendijke tegen een motorrijder.
De man viel en raakte zwaar gewond. De 54-jarige motorrijder uit België raakte niet gewond. Bij de politie zijn 10 tips binnengekomen over de dode man in Vlissingen. De 23-jarige man is vrijdagmorgen gevonden in een brandgang bij de Adriaan van de Vennestraat in Vlissingen. Het bleek later om een inwoner van Barendrecht te gaan. Over het motief van de zaak of een mogelijke dader is nog niks bekend. De duikbootruzie tussen Australië, Amerika, Engeland en Frankrijk biedt kansen voor scheepsbouwer Dame in Vlissingen. Dat zeggen betrokkenen tegen het Financiële Dagblad. Nederland heeft 4 nieuwe onderzeeboten nodig en daarvoor is Dame in de race. Net als een Duits bedrijf en het Franse Naval Group. Maar dit Franse bedrijf mag nu geen onderzeeërs meer leveren aan Australië. Omdat de Fransen hun ontwikkelkosten moeten terugverdienen, wordt de prijs per Franse onderzeeër nu hoger. En Dame heeft daardoor betere kansen, zeggen defensiespecialisten. Dame zelf geeft geen commentaar op de kwestie. Dit is een van de 1500 instrumenten die gestemd moeten worden om te worden uitgeleend aan basisscholen in Zeeland. Het is een project van Muziekschool Zeeland die van de kelder een groot muziekdepot heeft gemaakt voor de basisscholen. Er wordt wel muziekles gegeven op basisscholen, maar instrumentaalles is iets anders. En we weten dat muziek natuurlijk gewoon slim maakt. En zeker als je met instrumenten werkt, train je ook de fijne motoriek. Die koppeling met dat muziekinstrument maakt dat kinderen hun creativiteit wordt aangezet. En dat ze daarmee eigenlijk beter gaan leren. Basisscholen in Zeeland zijn enthousiast. Bijna allemaal gaan ze aan de slag met een geleend instrument van Muziekschool Zeeland. En nog een nagekomen bericht. In Driewegen aan de Weltevredendijk is vanmiddag een 83-jarige man overleden bij een bedrijfsongeval. Hij raakte bekneld onder een heftruck. Hoe dat heeft kunnen gebeuren is nog niet duidelijk. Meer informatie daarover later op onze site. Frans de Munk uit Goes is een van de weinige Zeeuwse voetballers die ooit in het Nederlands elftal heeft gespeeld. De oud-doelman overleed in 2010, maar heeft nog altijd een haast mythische status in het voetbal. Binnenkort verschijnt er een boek over het leven van de Munk, binnen en buiten de lijnen. Het Nederlandse team bestond uit de volgende spelers. Aanvoerder Appel, keeper de Munk. Frans de Munk is voor mij een naam en een echo van oudere collega's die hem hebben zien spelen. En die altijd hebben gezegd, Mattie, jij hebt hem niet gezien, maar hij was de beste keeper die we ooit hebben gehad. In de jaren 50 en 60 van de vorige eeuw was Frans de Munk doelman. Onder meer bij het Utrechtse DOS waarmee hij landskampioen werd. Maar de Munk, 34-voudig international, deed meer dan alleen ballen tegenhouden. Hij was A, een fantastische keeper en B, een enorme ladykiller en zag eruit als een filmster, wat hij ook in werkelijkheid nog even is geworden. Ik denk dat hij misschien wel de beste is geweest van Nederland, de beste keeper. Ja. Bovendien was het wel iemand die ook wel hield van een beetje in de belangstelling staan, een beetje ijdele man. Maar ook wel een man met veel mysteries nog steeds om hem heen. En een aantal van die mysteries denkt Danny van der Linden ontrafeld te hebben. De auteur uit Utrecht brengt binnenkort een biografie uit over de doelman uit Goes. Hij sprak onder meer met de familie van de Munk. Ik denk dat zij heel erg trots zijn op wat hun schoonvader bereikt heeft. Het is natuurlijk niet niks als je als eenvoudige Zeeuwse jongen toch een superster wordt in het voetbal. Ik ben er wel erg nieuwsgierig naar. En met name wat hij me vertelde, dat er een aantal hoofdstukken gaat over het onderwerp Frans en de vrouwen. En daar ben ik buitengewoon nieuwsgierig naar. Of de Munk zelf trots zou zijn op het boek zullen we nooit weten. Want de Zwarte Panter, zoals zijn bijnaam luidde, overleed namelijk in 2010. Zoals ik hem een beetje min of meer heb leren kennen, gaandeweg het proces. Ik denk dat hij wel trots zou zijn over het feit dat er een boek komt. Maar of hij op alles wat erin staat echt trots zou zijn, dat is toch maar de vraag. Het boek is vanaf begin oktober verkrijgbaar in de boekhandel. Verkamman, zelf schrijver van talloze sportboeken, denkt dat het een succes zal worden. Je ziet de boeken die nu verschijnen op voetbal- en sportgebied. Het is pas echt interessant wanneer er een beetje een schandaleuze toontje in zit. Hè. En, je moet er ook wel een beetje om kunnen glimlachen. Het lijkt mij een dankbare opdracht als auteur om zo'n boek te schrijven. Want het is natuurlijk geen saai kloris geweest.
We beleven een paar aardige nazomerdagen. De temperatuur schommelde vandaag in Zeeland rond de 20 graden. En dat gaat ook gelden voor morgen en woensdag en donderdag. Ja, dan zien we toch waarschijnlijk weer een paar buien. Straks onder meer nog Trots op Zeeland, Regionet en een verslag van Film by the Sea. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.